leuk dat je vandaag weer kijkt naar een nieuwe video op mijn YouTube kanaal. Ik heb vandaag weer de tweede aflevering van mijn stash/serie. En ik vroeg jullie vorige keer van welk merk jullie graag de volgende aflevering wilden zien. En jullie riepen allemaal Catrice. Dus vandaar dat ik vandaag mijn Catrice stash ga laten zien. Ik laat alle make-up producten zien, niet in nagelak, net als vorige keer. En laten we maar snel beginnen, want ik heb van Catrice redelijk wat. Om te beginnen bij de basis begin ik met deze primer. En dit is de Primer Fine Anti-Red Base primer van Catrice. Ik moet zeggen dat ik deze niet fijn vind. Het is een groene primer, zodat je roodheden worden verborgen, zeg maar. Maar het probleem is dat wanneer je eventjes een heel klein beetje vergeet iets een klein beetje weg te vagen of iets dergelijks, zit er gelijk al een groene waas of iets dergelijks. Plus ik heb niet echt het idee dat hij heel goed werkt. Dus nee, dit is niet echt een product voor mij. Dan heb ik ook deze foundation van Catrice en dit is de Nude Illusion Make-up Foundation in 020 Rose Vanilla. Het is een hele fijne foundation, maar voor mijn huid merk ik dat hij niet heel goed is. Het is namelijk een matte foundation en ik heb een redelijk droge huid, zoals ik jullie vertelde in de Perfect Imperfection tag. En deze foundation nadrukt het alleen maar en laat alleen maar zien dat ik echt droge plekjes en velletjes heb. Dus het is in principe een hele goede foundation, maar hij is niet zo geschikt voor een droge huid. Dan heb ik ook deze gehypte concealer van Catrice. En dit is de Liquid Camouflage High Coverage Concealer in 020 Light Beige. Dit is de donkerste kleur die ze hebben, dus dat is dan wel weer een nadeel. Ze hebben wel nog een lichtere kleur, dus voor de lichte huidjes is het natuurlijk hartstikke fijn. Maar voor mensen die wat getint zijn, die kunnen dus niet terecht bij Catrice. En dat vind ik wel heel erg jammer. Zelf ben ik in ieder geval wel heel erg blij met deze concealer. En zeker voor mijn huid werkt hij heel erg goed. Dus mocht je ook zo'n kleurhuid hebben of ietsjes lichter, dan kun je bij Catrice zeker goed slagen. Dan heb ik ook deze poeder van Catrice en het is een translucent powder. De Prime and Fine Mattifying Powder. En hij schijnt ook nog waterproof te zijn. Ik heb zo'nzelfde product laten zien in mijn Essence Stash Flash en dit product is eigenlijk net zo fijn. Ik kan niet zo goed kiezen welke ik gebruik, dus ik gebruik ze maar gewoon om en om. In ieder geval een hele erg fijne poeder. Dan heb ik van de bronzer, blush en highlighter redelijk wat producten van Catrice, waarvan er ook 3 limited edition zijn. Dus die laat ik als eerste zien, omdat die toch niet meer te koop zijn. Als eerste deze blush en dit is uit de Rough Luxury lijn en dit is C01 Aurora Polaris. Het is een hele mooie blush die dus onderen overloopt van licht naar donkerroze. Het effect is heel erg mooi. Het pigment is ook echt redelijk goed. Ik had de eerste keer dat ik hem aanbracht gewoon poppetjes, wangetjes, omdat ik niet had verwacht dat er zoveel pigment af zou komen. Zoveel kleur. Swatches staan online, maar goed, de blush is helaas dus niet meer te koop. Uit de Catrice Treasure 12 collectie kocht ik ook nog de blush en de highlighter. Ik vind Treasure 12 trouwens nog steeds echt een verschrikkelijk woord om uit te spreken, maar goed. Ik kocht de blush in C01 Caviar en Champagne en de highlighter in C01 Golden Grace. Allebei echt prachtig, ik gebruik ze met heel veel liefde. Helaas is het niet meer te koop, swatches staan online, maar goed. Ik wou dat ze dit soort prachtige producten gewoon in het vaste assortiment hielden. Dan heb ik ook nog deze bronzer van Catrice en zoals je ziet is die kapot. Dit is de Sunblow Matte Bronzing Powder van Catrice. En toen ik hem kocht, was hij toen ik thuis kwam was hij kapot. Dus ik denk dat hij ergens in de tas klem heeft gezeten tegen iets of is gevallen of ik weet niet wat. Maar in ieder geval is die kapot gegaan. Heel erg jammer. Ik heb hem ook eerlijk gezegd nog niet gebruikt. Maar goed, het is wel echt een heel mooi product. Dus ik moet nog even kijken of ik hem toch ga houden of dat ik gewoon een nieuwe koop. Maar in principe is er niks mis mee, dus waarom zou ik een nieuwe kopen? Dan heb ik ook deze blush van Catrice. En dit is de 050 Apricot Apricot. Ik weet niet of die nog steeds te koop is. Het is in ieder geval een hele mooie peachy kleur die toen ik hem kocht heel erg bekend was in de bloggerswereld. Echt een onwijs leuk kleurtje. Ik heb hem met heel veel liefde gedragen, maar tegenwoordig draag ik hem eigenlijk nooit meer. In het nieuwe assortiment van Catrice zit dit paletje en dit is het Blush Artist Shading Palet. En het is 010 Bronze Eclat. Het zijn 3 hele mooie kleurtjes. Over deze kleur ben ik nog niet helemaal uit of ik hem nou wel of niet mooi vind als bronzer. Sommige mensen vinden hem wel mooi. Ik zit nog maar in twijfel of ik hem niet te warm en te rooiig vind. Maar het is in ieder geval een heel prachtig paletje. Een highlighter, een blush en een blush/bronzer. In ieder geval heel erg mooi. Swatches staan online op mijn blog. Deze 2 prachtige producten komen ook uit het nieuwe assortiment van Catrice en zijn dus op dit moment te koop. Dit zijn 2 minerale producten, een bronzer en een highlighter. Dit is 010 Golden Light en dit is 010 Light Infusion. Allebei echt prachtig. Ik heb ze vandaag ook gebruikt. Mocht je trouwens benieuwd zijn hoe ik deze look heb gemaakt, de tutorial daarvan staat op het moment al online. Dan zal die even hierboven staan en zo niet dan komt die binnenkort online. Maar goed. Deze producten staan dus online op mijn blog en het linkje staat in de beschrijving mocht je daar benieuwd naar zijn. Dan heb ik ook nog deze highlighter stick van Catrice en dit is de Catrice Made to Stay Highlighter Pen in 010 I Like. En dit is dus zo'n pennetje
die in principe heel mooi is voor je binnenste ooghoek of je wenkbrauwbot. Maar je kunt hem ook hier zo op je wangen gebruiken en dan gewoon met je handen een beetje indeppen. Dus ook echt een prachtig product. Ik weet eerlijk gezegd niet of die nog in het assortiment zit. Heb ik ook de wenkbrauwgel van Catrice en dit is de Lash and Brow Designer van Catrice. En ik vind hem hartstikke fijn. Ik heb eerlijk gezegd nog geen andere wenkbrauwgels gebruikt, dus ik kan hem ook niet vergelijken. Maar hij is in ieder geval heel erg fijn. Zoals je ziet is hij ook aardig gebruikt, want het hoort een transparante gel te zijn. Maar goed, ik gebruik hem dus met heel veel liefde. Dan kom ik bij de oogschaduws en als eerste heb ik dit paletje. En dit is uit de Revoltaire Limited Edition. Dit is een Smoky Eyes palet in C01 Toxic Combination. En het paletje zelf ziet er echt heel mooi uit. En ik heb hem vooral gekocht voor deze kleur. Want deze kleur vind ik echt prachtig. Het is ook een best wel bijzondere kleur, vind ik. Pigmentatie van het paletje is helaas niet zo goed. Maar vanwege de kleur twijfel ik heel erg of ik hem wil houden. Heb ik ook nog dit Quattro van Catrice in 040 Never Let Me Go. Ik heb geen idee of deze nog te koop is. Ik gebruik hem eerlijk gezegd ook niet meer zoveel. Maar aangezien het een van mijn eerste producten van Catrice is, kan ik hem ook nog niet echt helemaal wegdoen. In ieder geval een heel erg leuk paletje voor als je net begint met make-up. Heb ik ook nog 4 paletjes die op dit moment wel in het assortiment zitten. Dit is het Chocolate Nudes palet, het Absolute Nude palet, het Absolute Rose palet en het Sand Nudes palet. En ik moet eerlijk zijn dat ik deze paletjes eigenlijk niet heel erg fijn vind, aangezien het pigment van de oogschaduws niet heel erg goed is. En als je ze aanbrengt op je ogen, dan lopen ze heel erg in elkaar over. Dus krijg je er niet echt een hele mooie look mee. Het zijn dus niet echt mijn favorieten, om het zo maar te zeggen. Heb ik ook nog een aantal mono's van Catrice. En die zitten allemaal niet in het assortiment. Maar aangezien ze wel bij mijn Catrice stash horen, laat ik ze toch even zien. Als eerste heb ik deze 2 mono's. Gewoon de simpele mono's van Catrice. Dit is 320 Dalai Drama. En dit is 500 Hip Hop on the Treetop. 2 hele mooie kleurtjes die ik ooit uit de kortingsbak heb gevist. Deze oogschaduw is echt een favoriet van mij en ik baal best wel dat hij uit het assortiment is. Dit is 010 Vanity Fair uit de Catrice Velvet Matte Eyeshadows. Dit is een matte kleur en het is echt een prachtige highlighter voor je binnenste ooghoek en het wenkbrauwbot. Heel erg jammer dat hij uit het assortiment is dus. Uit de Catrice Pure Chrome lijn heb ik ook nog deze 2 oogschaduwtjes. En ik kan niet zo snel een naam vinden van ze, maar het zijn in ieder geval echt van die prachtige, ja, glitterende, extreem knallende kleurtjes. Een zilveren en een donker zilver zwart grijze kleur. Een prachtig motiefje erin. Ik gebruik ze niet zo vaak omdat ik niet zo snel naar dit soort echt glitterkleuren grijp. Maar ze zijn wel echt heel erg mooi. Uit de Catrice Candy Shock collectie heb ik ook nog 3 oogschaduws. Dit is de eerste. Dit is C03 Bring Me Peach. Een hele mooie peachy kleur. C02 Play It Blue. Een beetje een, ja, mintgroenige kleur. En dit is de andere. En dit is Brooks Blue Lagoon. Ook echt een hele mooie kleur. En ze hebben allemaal een heel mooi motiefje erin. Ze kunnen zowel nat gebruikt worden als droog aangebracht. Dus echt 3 echt prachtige oogschaduws die ik zeker gebruik in de lente en zomer als ik voor pastelkleurtjes wil gaan. Ook deze 4 oogschaduw potloden zijn een limited edition geweest. Dit zijn de Catrice eyeshadow pens uit de Colibri collectie. Dit is C04 Exotica, C02 Birds Flying High, C03 Virgin Forest en C01 Precious Nectar. Het zijn allemaal heel erg goed gepigmenteerd. Prachtig om over je hele ooglid te gebruiken als basiskleur. Maar echt heel erg goed gepigmenteerd en heel erg fijn. Ik gebruik ze veel te weinig, want het zijn echt prachtproducten. Heb ik ook nog deze 2 mascara's van Catrice. Dit is de Catrice Glam Dull Mascara in de waterproof versie. Heel erg fijn. En op dit moment zeker weten nog te koop. En dit is de Catrice Luxury Lashes Mascara, ook in waterproof. Deze heb ik ook een redelijke tijd gebruikt, dus ook redelijk fijn. Volgens mij is die nog in de collectie, maar dat weet ik niet zeker. En deze heeft ook weer een breed borsteltje, terwijl die andere juist een heel erg dun borsteltje heeft. Heb ik ook nog de eyeliner van Catrice, de Liquid Liner, in zowel waterproof als de normale versie. En deze heb ik jarenlang echt iedere dag gebruikt om mijn winged eyeliner mee aan te brengen. Maar op een gegeven moment merkte ik dat ik gewoon 3 mascara's, 3 eyeliners achter elkaar had gekocht die gewoon niet goed waren. Deze werd veel te snel droog en ging brokkelen. En deze ging juist, ja, hij werd niet meer mooi pikzwart. Het was gewoon echt een beetje een waterig lijntje. Dus ja, dan moest ik alsnog met een andere eyeliner overheen. Dus het was niet echt nuttig. Dus ja, het was een echte favoriet van mij. Maar tegenwoordig is het dus juist helemaal geen favoriet meer. Dan heb ik ook nog deze eyeliner uit een limited edition. En dit is de Catrice Liquid Liner van de Treasure Trove collectie. En dit is een gouden eyeliner.
in C01 Golden Grace. Het is heel erg toepasselijke naam ook weer. Deze heb ik nog niet gebruikt, maar voor een speciale look lijkt hij me echt heel erg mooi. Het is ook echt een extreem dun puntje. En ja, voor een speciale look, bijvoorbeeld de kerst of zo, lijkt deze me echt prachtig. En dan gaan we dit afsluiten met de lipproducten. En daarvan heb ik er ook redelijk wat. Als eerste heb ik deze twee producten uit de limited edition van Catrice. De Nomadic Traces. En het zijn matte lipkleuren. Dit is C01 Nomadic Red. En dit is C02 Urban Red. Het zijn twee prachtige lippotloodjes die dus mat opdrogen. Echte favorieten. Ik vind ze echt prachtig. En ja, hier ben ik in ieder geval heel erg blij mee. Uit de Catrice Treasure 12 collectie kocht ik ook nog een lipstick. En dat is deze kleur. Dit is C01 Jewel Days. Een heel erg schattig nude kleurtje. Ik draag hem niet zo heel vaak omdat ik hem redelijk licht vind. Maar het is echt een heel erg schattig kleurtje. Uit de Rough Luxury lijn van Catrice kocht ik allebei de lipsticks. Dat zijn deze, een nude kleur en juist een hele mooie berry beste kleur. Dit is C01 Natural Nude en dit is C02 Rustic Red. Het zijn niet echt mijn kleurtjes, maar ze zijn wel heel erg mooi. Helaas dus niet meer te koop. Heb ik 3 kleurtjes uit de Ultimate Stay lijn van Catrice. En dat is de net wat luxere, wat duurdere lijn van Catrice. Ik heb de kleurtjes 140 Behind the Red Curtain, 150 Chocolate Kiss en 130 Rustic Gold and Treasure. Het zijn echt hele mooie lipsticks die helaas niet mat zijn. Ik hou heel erg van matte lipsticks, zoals jullie misschien wel doorhebben. Maar ze zijn wel heel erg mooi. Swatches hiervan staan trouwens ook op mijn blog. Die staan ook in de beschrijving voor jullie. En dan heb ik nog een aantal lipsticks uit de Ultimate Color lijn van Catrice. Dat is de normale lijn. Als eerste heb ik 190 The Nuder the Better. En een heel bekend kleurtje. Dan 240 Hey Nude. En deze vind ik net iets te licht voor mij. Nummer 50 Princess Peach. Een hele mooie oranje kleur die je zeker met Koningsdag of zo echt prachtig op kunt. 020 Maroon, een echte My Lips But Better kleur die helaas helemaal niet zo populair is, terwijl die hartstikke mooi is. 250 Mad About Pink, echt een knalroze kleur die ook wel eens mat is. Zelf ben ik niet zo van het roze, maar deze kleur vind ik wel echt heel erg gaaf. En de laatste 260 It's a Mad World. En dit is een hele mooie matte rode lipstick. Eentje die echt niet in iemands collectie kan missen. En dan waren dat alweer alle producten die ik heb van het merk Catrice. Hopelijk vonden jullie het leuk om te zien. Doe vooral een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En mocht je nog niet geabonneerd zijn, doe dit dan vooral eventjes hieronder. Is helemaal gratis en dan blijf jij helemaal op de hoogte van mijn video's. En dan zie ik jullie aankomende week weer. Doei doei!